Ik wil een magische lus voordoen die je nodig hebt voor het opzetten van een rondje voor het haken. Begint met een gewone opzetlus te maken zoals u dat gewend bent en u zet u op de haaknaald. Dan maakt u van het korte draadje nog een lus, een rondje, en daar steekt u de haaknaald in. De lange draad doet u rond uw vinger zoals u gewend bent. U ziet, er zijn 2 draadjes als u in de lus steekt en dan haakt u de draad op en u haakt uw eerste vaste. Dit is het korte draadje. Dit is de opzetlus. En zo haakt u meestal 6 vaste in die opzetlus. De magische lus wordt vaak gehaakt als er geen gat in het midden mag zijn van het werkstuk. Meestal is dat met poppetjes die gehaakt worden, die opgevuld moeten worden. 1, 2, 3, 4, 5, nog 1, 6. Nou, wat is het nut nou van zo'n magische lus? Dat u het korte draadje, als u dat aantrekt, kijk, daar ziet u het al, dat u het zo tot een rondje kan trekken. Trek het nog niet te vast aan, want soms heeft het patroon dat u nog in het midden hier moet steken. Dus trek het niet te vast aan, trek het korte draadje pas vast aan als u zeker bent van nu zit ik goed, nu heb ik alles gedaan. U kan in de eerste vaste de toer sluiten door middel van een halve vaste. En bij mij gaat hij een beetje stroef. Zo, daar is hij. Ziet u? En dan heeft u een rondje gemaakt die u dan kan aantrekken. Zo. En zoals u ziet zit er haast geen gat. Ik kan hem nog wat stevig aantrekken. En zo kunt u dan verder haken. Wilt u weten waar mijn winkel is? Surf dan naar www.vingeroetje.nl. Vinger is met IE. Tot ziens.